Hij is in heel veel landen verboden en als je hem in Nederland opsteekt naar de politie, dan kun je voor 3 maanden de bak in belanden. 3 maanden? 3 maanden. Wij houden deze week onze spreekbeurt over de middelvinger! De middelvinger, we kennen hem allemaal en we hebben hem vast ook allemaal wel eens een keer gebruikt. Vooral bij mijn clubje Feyenoord zijn ze er erg blij mee om te kunnen gebruiken. Ja, maar wat betekent het nou eigenlijk? We gebruiken de term fuck you altijd en steken maar lekker in je reet. Nou, dat is wat het betekent in de hedendaagse cultuur. Maar dat is niet wat hij altijd voor bedoeld is geweest. Hendrik, opletten! Jongen, jongen. We gaan even 2500 jaar terug in de tijd naar het altijd mooie Griekenland. Hier is namelijk het gebaar ontstaan waarbij ze de achterkant van de vuist toonden en dan de middelvinger omhoog staken. Ja, en dat noemen ze katapugon, wat omlaag en anus betekende. En in het toneelspelen in die tijd was het een soort uitnodiging voor anale seks. Ja, daar ben jij dol op. Nou, hartstikke gezellig daar bij die malle Grieken. Maar in de tijd van nu zijn er veel meer gebaren voor fuck you. Ja, want nu is dat de middelvinger. Maar in de jaren 70 staken mensen hun duim tussen hun wijsvinger en middelvinger. Dat was dan een soort fuck you gebaar. En in het Midden-Oosten moet je niet je duim gaan steken om een beetje sympathiek te laten weten van hey, alles gaat goed, hey! Ja, dat was lekker pik, ja. Nee, dan krijg je geheid een klap voor je bek. Het kwam heel wat op de strot uit. Sorry daarvoor. Ja, dat was best wel leuk. De Grieken doen tegenwoordig ook niet meer aan de middelvinger, maar die steken hun hele hand in de lucht. En dan komt het gezegde, je geeft ze een vinger, maar ze pakken je hele hand toch wel weer tot z'n recht. Met al dat geld wat ze van ons gejat hebben. Ja, fuck you Grieken! Ja, dat is 2 vingers, want dat doen ze namelijk in Engeland en Australië. En dan zie ik jullie in de klas kijken van, ja, waarom dat nou weer dan? Nou, dat zit namelijk zo. In de 14e eeuw was er de slag om Azincourt. En dat was tussen de Fransen en de Engelsen. En de Fransen wilden bij de overwinning op de Engelsen hun middelvinger en wijsvinger afsnijden, zodat ze geen pijl en boog meer konden gebruiken. Maar de Fransen die verloren en de Engelsen staken dan gekscherend hun wijsvinger en hun middelvinger over. Oh, lekker! Jullie zijn dom! Dat kan je toch niet maken? Maar nee. Ja, weet je, die Fransen zijn nooit zo slim geweest. Nee. De hele dag een beetje wijn zuipen en baguette fromage schreeuwen! Verschrikkelijk! Zo'n waksnorretje geven? Ja, leuk. Nou, wat een gezeur over een middelvinger. Korte samenvatting. Een middelvinger is dus gewoon om iemand te beledigen. Ja, maar steek hem dus nooit naar iemand op waarvoor je het nooit zult winnen, want dan ben je sowieso altijd de sjaak. Potverdorie, dikke bedoosjes, jongens en meisjes. Wat was dit interessant, hè? Ongelooflijk. Volg ons nou op social media en de spreekbeurt. Want dan blijf je gewoon op de hoogte wat wij aan het doen zijn. Precies. En heb jij nou een brandende vraag? Laat die dan aan ons weten in de reacties. Want wij willen daar wat mee doen. En wil je nou meer zien van spreekbeurt? Abonneer dan eventjes op ons kanaal als je dat niet gedaan hebt. Dan heb je gewoon iedere donderdag om 4 uur een nieuwe spreekbeurt. Dit was onze spreekbeurt. Zijn er nog vragen? Nee. Wel applaus, dames. Dankjewel. Dank je. Tot ziens. Dag hoor. Dag. Hey, die is niet gekiend. Die is gewoon echt die kapstok. Het is gewoon echt een kapstok. Hier kijken, niet normaal.